Bijna 6 jaar burgemeester van Drechteland. Inderdaad. Dat wordt waarschijnlijk in maart. De kroon moet Michiel Pijl weer herbenoemen voor 6 jaar. Ben je er blij mee? Ja, daar ben ik zeker blij mee. De raad heeft mij inderdaad voorgedragen voor herbenoeming, voor een tweede termijn. En ik heb toen ook al gezegd dat ik dat als een hele grote eer ervaar, dat de raad mij wil voordragen. En dat ik dit werk, zoals het er nu naar uitziet, nog een aantal jaren mag doen. En daar ben ik gewoon ontzettend dankbaar voor. Want ik vind het een prachtige baan en een hele eervolle baan om dit te mogen doen. Buiten veiligheid, welke portefeuilles heeft de burgemeester van Drechteland? Nou, inderdaad, om te beginnen veiligheid. Hè, dat heeft iedere burgemeester in Nederland. Dat zijn de zogenaamde wettelijke portefeuilles. Dus dat zijn de portefeuilles die altijd bij de burgemeester zitten. Ik heb zelf nog in mijn pakket onder andere inburgering en ook nog toerisme en recreatie. Dat is deze periode ook bij de burgemeester belegd, zeg maar. Verder ben ik nog voorzitter van het West-Friese Archief. En ik zit in het dagelijks bestuur van de veiligheidsregio. En daarnaast zit ik ook nog in het dagelijks bestuur van de SED-organisatie. Onze ambtelijke organisatie die we samen hebben met Stedenbroek en Enkhuizen. De AMV, de veiligheid. Venhuizen had een groepschef en een adjudant en een opperwachtmeester. En 6 wachtmeesters. En nu hebben we eigenlijk voor deze hele gemeente maar 1 wijkagent. Maar dat zul je van iedere burgemeester in Nederland horen. Dat er heel veel zorgen zijn over de capaciteit van de politie. We vinden ook met z'n allen dat er ook echt geïnvesteerd moet worden in de politie. Omdat we inderdaad zien dat daar niet altijd voldoende capaciteit is. Dus dat is inderdaad een grote zorg. Dus het is terecht dat je dat aanstipt. Nou moet de politie ook veel nieuwe taken oppakken, hè? Zoals cybercriminaliteit, hè, waar natuurlijk ook veel... Hè, en dat is criminaliteit, die zie je niet direct op straat, maar die is er wel. En daar moet de politie natuurlijk ook veel capaciteit in investeren. Nou ja, en verder zien we dat het ook bij de politie, op heel veel plekken, maar ook bij de politie, niet altijd lukt om de vacatures opgevuld te krijgen. Dus ook bij de politie is het moeilijk om aan goede nieuwe mensen te komen. Dus dat is inderdaad een probleem. Hebben jullie samen met de SED ook de bijzondere opsporingsambtenaren? Zeker. Sinds een aantal jaar is in Drechteland hebben we die in Drechteland. En sinds kort zijn ze ook in eigen dienst. Dus de gemeente heeft nu 2 BOA's in eigen dienst. Die zich op Drechteland richten. Dus dat klopt, die hebben wij inderdaad. En daarnaast hebben wij onlangs ook een speciale handhaver ondermijning aangenomen binnen de SED. Dus dat is iemand die zich echt richt op ondermijnende criminaliteit. Als burgemeester blij dat je niet in een hele grote stad burgemeester bent? Ja, kijk, iedere gemeente heeft weer voors en tegens natuurlijk. Ik ben gewoon heel blij dat ik burgemeester mag zijn hier in Drechteland. Dat is gewoon prachtig om te doen. Dus ik heb daar niet per se dat ik denk van nou, ik ben blij dat ik daar niet burgemeester ben. Ik denk dat het ook prachtig is om burgemeester te zijn van een hele andere gemeente. Maar ik ben hier. Ik heb altijd geleerd, je moet je best doen op de plek waar je bent gesteld, hè, waar je bent aangesteld. Ik ben hier terechtgekomen en daar ben ik ontzettend dankbaar voor. En wat mij betreft is Drechteland nog steeds een schitterende gemeente. Toch wel ambities in de komende 6 jaar te gaan solliciteren naar een andere burgemeesterpost? Ik kan in alle oprechtheid zeggen dat ik daar echt niet mee bezig ben. Ik bedoel, ik heb net te horen gekregen dat ik hier nog 6 jaar mag blijven. En daar ga ik al mijn energie in steken. En wat de toekomst brengt, dat gaan we zien. Heeft de corona-COVID-19 nog een grote impact gehad in de gemeente Drechteland? Dat kun je wel zeggen. Zoals overal in Nederland heeft het ook in Drechteland een enorme impact gehad. He, zowel op ondernemers als op verenigingen. Als op mensen die zelf of in hun directe omgeving te maken hebben gekregen met corona. He, een aantal gevallen ook in hun directe omgeving met sterfgevallen te maken hebben gekregen. Ik heb het afgelopen 2 jaar heel veel moeite en verdriet gezien, ook hier in Drechteland. Dus we hebben niet de makkelijkste jaren achter de rug, dat mogen duidelijk zijn. Tegelijkertijd heb ik ook gezien hoeveel veerkracht er in onze dorpen zit en hoe mensen er toch in slagen om er samen het beste van te maken.
En dat hebben we ook echt op een aantal momenten gezien de afgelopen 2 jaar. Dus het is een medaille met verschillende kanten. Bij de raadsvergadering in het Drechteland is de voorzitter de burgemeester. Waarom? De burgemeester is voorzitter van de gemeenteraad. Soms dan wordt er inderdaad in gemeentes voor gekozen bij een onderwerp wat bijvoorbeeld in het portefeuille van de burgemeester zit, dat dan een raadslid het voorzitterschap even overneemt. Dat heb ik wel gezien. Dat kan, dat is een keuze. Maar over het algemeen is het echt wel zo dat de burgemeester gewoon de raadsvergaderingen voorzit. Naast de raadsvergaderingen heb je ook nog de commissievergaderingen. Bij ons heet dat het rondetafelgesprek, de RTG. En dat is eigenlijk de vergadering om de raadsvergadering voor te bereiden. En die vergaderingen worden altijd door een raadslid voorgezeten. Die worden niet door de burgemeester voorgezeten. En dat is in andere gemeentes over het algemeen hetzelfde. Het is een verschil tussen Horen en Drechteland, althans Hooggaspel en Venhuizen. In welk opzicht? Qua mentaliteit. Ja, dat is mij wel opgevallen. Kijk, uiteindelijk zijn we allemaal West-Friezen natuurlijk. Hè? Dus dan lijkt het ook weer heel erg op elkaar. Maar ja, er zijn wel degelijk ook verschillen. Verschillen tussen een stedelijke samenleving en een dorpse samenleving. Hè? In een dorp zie ik toch dat het wat hechter is. Dat mensen elkaar wat beter kennen. Elkaar misschien wat beter in de gaten houden. Maar ook dat mensen eerder zoiets hebben van nou, we regelen het wel met elkaar. In een stad wordt er toch eerder naar de gemeente gekeken. Van gemeente, hier is een probleem, los het op. Of help ons om het op te lossen. En hier hebben mensen toch eerder de neiging om de problemen samen op te lossen. Wat waren de hoogtepunten van de afgelopen 6 jaar? Ja, echt te veel om op te noemen, Bert. Echt zoveel mooie dingen meegemaakt. Dat is echt, er gebeurt zoveel moois in onze dorpen. Zoveel mooie evenementen, zoveel mooie initiatieven, zoveel mooie bedrijven gezien. Zoveel mooie voorbeelden gezien van mensen die samen gewoon dingen voor elkaar boksen in een dorp. Nou, ik zou niet weten waar ik zou moeten beginnen. Misschien een koninklijke onderscheiding? Die heb ik, daar heb ik er ook heel wat van uit mogen. Ook van bedrijven? Ja, zeker. We hebben inderdaad ook een paar keer meegemaakt dat een bedrijf tot hofleverancier werd benoemd. Nou, als je dan ziet hoe een familiebedrijf, wat vaak meer dan een eeuw tijd, generatie op generatie, met zoveel trots is opgebouwd. En dat je dan die erkenning krijgt. Bedrijven die vaak ook landelijk gewoon meespelen in de eredivisie, hè, zeg maar. En dat zit dan gewoon, dat is dan gewoon uit West-Friese families die dat hebben opgebouwd. Dat is fantastisch om te zien. Dieptepunten? Ja, diverse gevallen natuurlijk van diep verdriet. Hele trieste verkeersongelukken, branden. Sommige gevallen ook gevallen van suïcide. Ja, dat zijn wel echt de dieptepunten. En wordt de burgemeester daar altijd van verwittigd, ook midden in de nacht? Maar bij kleine incidenten, de burgemeester? Nou ja, en bij grote incidenten. Dus als er als er bijvoorbeeld een grote brand is, dan word ik gebeld. Inderdaad, ook midden in de nacht. Of als er een verkeersongeluk is met dodelijke afloop, dan word ik daar ook altijd van in kennis gesteld. Ja, en dan, afhankelijk van de situatie, dan ga je er naartoe. Of dan zoek je later de slachtoffers op. En dan toon je medeleven. En kijk je ook wat je eventueel voor mensen kan doen. Als medewerker gewerkt bij het CDA, is dat ook makkelijk geweest in de provincie? Dat er nu makkelijke contacten gelegd kunnen worden bij de provincie? Nou, zo werkt dat niet helemaal. Bovendien is dat ook alweer een hele tijd geleden. Dus die lijntjes die ervaar ik niet meer op die manier.